Scholen in Limburg zien de armoede stijgen. En daarom kloppen ze steeds vaker aan bij het Jeugdeducatiefonds. Dat fonds geeft scholen geld om arme gezinnen te ondersteunen. Met bijvoorbeeld een warme lunch op school of geld voor een schoolreisje. In Limburg groeit 1 op de 8 kinderen op in armoede. Landelijk is dat 1 op de 9. Ik ga erover verder praten met Rianne Rijs, jeugdarts, onderzoeker aan de Universiteit Maastricht. Goedenavond. Goedenavond. U zegt kinderen in arme gezinnen ervaren continu stress. Kunt u dat eens uitleggen? Als een gezin te kampen heeft met financiële problemen, opgroeien in armoede, dan moet je continu puzzelen. Dan moet je continu kijken, wat mij nu gevraagd wordt, kan ik dat wel doen, kan ik dat wel bieden? En hoe goed ouders ook dat proberen weg te houden bij hun kinderen, want dat wil iedere ouder. Kinderen voelen dat feilloos aan. Zeker waar ouders en kinderen fijn met elkaar omgaan, dan voel je dat van elkaar aan. Ja. Dus die kinderen die weten dat wat bij een ander is, oh leuk schoolreisje, dat is nu maar even afwachten of dat wel kan. Ja, ze proberen hun ouders te ontlasten, te ontzien. Ja. Dat is natuurlijk heel nobel, maar ook schrijnend. Je wil kinderen laten opgroeien in onbevangenheid. En u noemde 1 op de 8. 1 op de 8 is een gemiddelde. Het is natuurlijk zo dat in Zuid-Limburg dat dan in sommige wijken misschien wel 1 op de 5 in iedere klas is. En dat een deel van die andere 4 van de 5 er ook maar net tegenaan zitten. En dat er ook scholen zijn die eigenlijk geen idee hebben hoe dat zou zijn, kinderen die in armoede opgroeien. En die verschillen, die zijn in Zuid-Limburg vrij groot. Ja. Dat Jeugdeducatiefonds, dat kan dus ondersteunen. In Limburg groeit het aantal scholen dat er gebruik van maakt. Op dit moment zijn het er 50. Zoals in de Sittardse wijk Broek-Sittard, waar de school heel erg blij is met het geld van het educatiefonds. Kom binnen. Bijvoorbeeld geld om de zogenaamde weggeefkast te vullen. Die hebben we eigenlijk in het leven geroepen om mensen te helpen die moeite hebben om de week rond te komen gezien voeding. Ouders en kinderen mogen meenemen wat ze willen. En niet alleen groente uit een pot. Met speciale coupons kunnen ze ook verse producten kopen. Brood, groente en fruit. Vinden ouders het lastig om hier iets te pakken? Ik kan me ook voorstellen dat je een beetje schaamt misschien. Ja, voor sommigen is het een drempel. Alhoewel we merken dat we sinds we de kast hebben de drempel wel lager wordt. En daar waar ouders misschien niet willen of durven, zijn de kinderen best bereid om de vraag te stellen. En dat is ook prima. Die nemen dat gewoon mee? Ja. En het blijft niet bij wat boodschappen voor thuis. Op school krijgen de leerlingen bijvoorbeeld 3 keer per week een warme lunch. Gemaakt door de leerlingen zelf. Wat ben je aan het maken? We zijn nu worteltjes aan het snijden voor zometeen in de soep. Waarom doen jullie dit? We zagen verschil in boterhammetrommels. En dat vinden we zonde, want er hoeft geen verschil te zijn tussen de kinderen. Dus we hebben ervoor gekozen om 5 dagen in de week groente, fruit aan de kinderen aan te reiken. En 3 keer in de week de lange dagen een gezonde lunch. Groente en kinderen, dus niet altijd even makkelijk. Maar hier op school leren ze het eten. En een van de favorieten is... Een Koreaanse stijl van bloemkool met broccoli. Maak je een papje met kruiden. Dat doe je erin, garen we in de oven met een oostersausje erbij. Ik denk de laatste keer heb ik 15 bloemkolen en 12 broccoli's naar 9 klassen laten gaan. Het was gewoon helemaal op. In Limburg krijgen 52 scholen ieder zo'n €13.000 van het educatiefonds voor dit soort activiteiten. Directeur Hans Spekman ziet de armoede groeien. Bij al die scholen merk je gewoon dat de inflatie zijn tol eist. Dus de kosten van het levensonderhoud zijn hoog. En dat heeft zijn weerslag. Er zitten praktische dingen zoals een bril, een bed of een fiets. En het zit hem op meer de educatieve dingen. Boeken voor thuis, schoolreisjes naar een museum toe. Ja, en dat soort dingen. Het educatiefonds wordt voor 2/3 gefinancierd door particulieren en het bedrijfsleven. Maar inmiddels is de bodem van het fonds in zicht. De hoeveelheid scholen die zich toch weer iedere keer bij ons aanmelden, mogen wij ook hulp van jullie ontvangen? Ja, dat kunnen we bijna niet behappen, dus we hebben alle hulp nodig. Hulp om dit soort lessen mogelijk te maken. We zijn nu de plantjes aan het sproeien en dadelijk gaat het plastic erover, zodat de plantjes vochtig blijven. Wat voor plantjes zijn dat? Paprikaplanten. Vind je dat lekker? Ja, heel erg. Ja, mooi dat dit gebeurt natuurlijk, mevrouw Rijs. Maar eigenlijk is het toch raar dat scholen op een jeugdeducatiefonds zijn aangewezen voor dit soort dingen? Ja, nou, dat kan ik helemaal beamen. Dat is vreemd. Je zou eigenlijk willen dat van overheidswegen er gekeken wordt, waar is er meer nodig? Dan geven we daar meer aan. Maar op dit moment worden scholen, GGD'en, toch vooral nog op kindaantallen. En dan is dat zeker voor een regio als Zuid-Limburg, een van de 3 regio's in Nederland met grote verschillen, is dat pijnlijk, want wij moeten met minder meer zien te bereiken in wat in het vorige item trendbreuk, kansrijke start werd genoemd. Ja, want u noemde net een percentage. 1 op de 5
kinderen in sommige wijken? Ja, Goed sommige op hun buurten, dus in sommige scholen, want scholen zijn buurtgebonden natuurlijk. Dus dat is een heel ander soort school om op te zitten als kind, maar ook om op te komen werken als leerkracht. Er is dan meer stress, dat merk je aan kinderen. Dat weten we allemaal, ook als we stress hebben op het werk, gedragen we ons anders. Dat doen kinderen ook. Dus het vraagt wat anders van de leerkrachten. Er komt ook minder letterlijke en figuurlijke rijkdom de klas mee in. Er kan daar minder. En door zo'n gift als van het Jeugdeducatiefonds wordt het werken op zo'n school prettiger. Dus kan zo'n school hopelijk de leerkrachten behouden. Ja. Want dat soort verschillen, daar gaat uiteindelijk in de generaties zich dat wreken. Precies, want zo'n warme lunch is natuurlijk ontzettend belangrijk. Maar er is denk ik in dat soort buurten, op dat soort scholen, veel meer nodig. Het is dan een alleen middel dat. om een doel te bereiken. Ja. Om die hele omgeving van dat kind, die dagelijkse omgeving te verrijken. En dat zag je heel mooi net in dat item. Het gaat niet alleen letterlijk om die gevulde maag, maar ook waarmee die gevuld wordt, dat dat in plezier gebeurt met elkaar. Dat kinderen, wat die mevrouw ook zei, aan dezelfde dingen worden blootgesteld, dezelfde kansen krijgen. Dan kan een school een gelijkmaker gaan zijn. Ja, laten we hopen dat Den Haag meeluistert. Dank mevrouw Rijs voor de toelichting en de komst. Graag gedaan.